Ik werd uitgenodigd door Ghost Hunters om met ze op pad te gaan. Oh. Mensen hebben daar zich opgehangen. Ja, shut the fuck up hoor. Nee. En iedereen had witte ogen. Daar kon ik natuurlijk geen nee op zeggen. En ik ken iemand waarvan ik dacht, die wil dit ook wel. En ik had gelijk, dus die ging ik eerst even oppikken. En dat is wat ik nu aan het doen ben. Kijk, naast mij zit nog niemand. Daar hoort iemand te zitten. Als het goed is, komt hij er zo meteen aan. Zo. Hallo. Oké. It's time to go. Oh, je bent erg ingezond. Mag ik even naar copyright. Oh ja, copyright. Is dat copyright? Ja, mijn hoofd is wel copyrighted. Jij gaat mijn video copyrighten. We moesten een aardig stukje rijden en dat wil je natuurlijk niet op een lege maag doen. Dus we gingen naar het meest gezonde, meest onbekende restaurant zelfs van Nederland. Dubbel cheeseburger. Oh, wat lekker. Nee. Oh. Nee, op. Zeg eens skirt. Nee. Doe eens. Nee. Doe eens. Skirt. Aangezien we in België zijn, redelijk ver van huis zijn en 's nachts op twee locaties gaan ghost hunten, hebben we even een appartementje gefixt zodat wij 's nachts niet hoeven terug te rijden. Oh, je verdwijnt in de darkness, de camera. Oh nee. Oh shit. Oh! Oh! Niet zo verkeerd. We hebben even een appartementje gefixt, anders moeten wij s'nachts om 5 uur terugrijden, of ik eigenlijk. Ja. Dat heb je goed gefixt. Ja toch? Als ik hier slaap, dan gaat dat ding weg. Hoezo? Doodeng. Maar die stoel, nee wacht even, stoelen zijn enger. Als een stoel naar mij rit als ik slaap, dan kan ik niet slapen. Ben ik de enige? Laat even weten in de comments waardoor jullie niet zouden kunnen slapen als het in je kamer staat. Ik ben wel benieuwd, maar genoeg gepraat. De nacht kwam eraan en het was tijd om ons avontuur officieel te starten. Ik sta op dit moment met Onderdie bij Chateau. We slaan elkaar. Ja. Bij Chateau Montagne. Het is eigenlijk een klein kasteel en we zijn niet eens alleen. Kom erbij zou ik zeggen, Bianca en Maurice. Wij gaan vanavond gaan een soort van paranormaal onderzoek doen en hun weten daar alles van. Zijn we klaar voor? Ja. Ja, als het aan mij ligt, doen we gewoon meerdere locaties vanavond. Ja. Wij hebben tijd. Ja, wij ook. Wij hebben een Airbnb hier. Wij hebben een Airbnb, dus we hebben ook alle tijd. Ja. Dit was jouw allereerste urbex ervaring. Oeh, urbex ervaring, ghost hunt ervaring. Ik zou dit zelf wel willen kopen. Kijk die oude kastjes ook, die binnenkant. Nou, ik zou zeggen, doe een bot. Hebben jullie een kamer gemerkt waar meer activiteit is dan een ander bijvoorbeeld? Ja, maar dat gaan we niet zeggen. Ja, eerst is gewoon een vibe ophalen. Oké. Okay. Oh, trap. Weet je hoe vet het is? Dit is een primeur voor jou ook. Ja. Oh, er is iets met mijn apparatuur aan het. Puntje. Iets. Ja. Iets met je apparatuur. Ja, het is de tweede keer dat het gewoon helemaal uitvalt. Oh, hey Dionne. Hallo. Nee, je gaat het niet doen. Bloody Mary. Nee. Ik wil het wel doen. Ja, en dan? Bloody Mary oproepen. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Ik schrok niet. Zie je ook een mooie Ouija-bord in mijn tas zitten? Nee, die raak ik niet aan. Is ook wel mooi, hè? De Ghost Hunters hadden apparaten mee zoals deze balletjes. Die geven licht als ze aangeraakt worden. K2-meters, die gaan af als er een geest in de buurt komt. En de rempot. Die wordt het meeste gebruikt. Ja. En als je in de buurt komt van die antenne, dan gaat die gewoon af. Ah. Dat is de enige manier, hoe korter je bij komt. Dus als er iets dichtbij komt, in de als zin van... Als je dat aanraakt, die bubbel doorbreekt, dan gaat de pieper af. Oeh. Toen we binnenkwamen had Bianca het snel over de kelder en ze vertelde dat zij daar niet naar beneden kon. Dat zij letterlijk fysiek door iets werd tegengehouden. Bianca, ja. De kelder is voor jou niet zo prettig, toch? Ja, iets houdt me hier tegen. Dus die kelder die voelt gewoon echt verkeerd, voor mij wel. Ik weet niet waarom, kan ik je niet uitleggen. Ik ben hier nog nooit de kelder in geweest. Nog nooit. Deze woorden maken mij natuurlijk heel nieuwsgierig, dus ik had een idee. Maar wat als ik hier alleen de kelder in ga, met apparatuur? Voor mijn bakje. Ja? Ik ga niet mee. Dus daar ging ik, de kelder in. Zeg maar, wat zeg je over de kelder? Waar wil je die hebben, denk je? Misschien bij de doorgangen. Ja. Misschien daar. Ik ga er eentje. Ja. Oké, ik ga de kelder in mijn eentje trotseren. Maurice, helpen we nog even met opzetten. En dan is het aan mij. Lampen uit en ervaren wat er gebeurt. Zo. Oh, die gaat al af. Voor die gaat, ja. Ik ga jou verlaten, veel plezier. Dankjewel. Lampjes proberen. Jullie horen vanzelf wel eens iets gebeuren, denk ik. Ik gooi maar even. Oh! Ik ga allemaal af. Was dat de rempot? Ja. Dus ik zou daar gaan zitten gewoon. Ja, dan zul je zitten inderdaad. Dit wordt mijn plekje voor de komende minuten. Veel plezier. Dankjewel. Oké. Zou je een aantal stapjes verder kunnen zetten en de rempot aan kunnen raken?
zou je jezelf kunnen bewegen door deze kelder heen. Langs de apparaatjes. En aan mij tonen dat jij hier daadwerkelijk aanwezig bent. Ik ga de lamp uitdoen. Sta jij stil op de bovenste trede. Ik ga de rempelt... Oh shit, ik ga de rempelt verplaatsen naar waar dat balletje ligt. Dat balletje gaat constant af. Hier op deze bovenste trede. Dus ik ga de rempelt daar neerzetten. Ik heb de lamp weer uit. Oké, kan jij... wat je net deed met dat balletje opnieuw doen? Oh. Maar hij deed wel precies toen ik het vroeg. Kan je nu ook de rempelt af laten gaan? Het balletje daar in die deuropening is nog geen één keer afgegaan, terwijl deze constant gaat. Ik voelde daar ook niks, iets van een onbehagelijk gevoel. Nee, ik ook niks, inderdaad. Maar ik vind het heel fijn dat ze zo sceptisch ook zelf zijn. Ja, en dat ze niet, absoluut. Want ze zijn niet, het is niet overal van, hé, dat moet wat zijn. Ja. Nee, ze zijn juist. En ook dat zo'n balletje deed dat wel afging. En dat hij toch even ging kijken, zit er geen defectje in. Nou, er zat blijkbaar een soort defect in en hij heeft hem gewoon gewisseld. Ja. Heel eerlijk. Dat balletje die bij mij in de kelder de hele tijd afging, die bleek dus defect te zijn. Maar dat neemt niet weg dat de rempot wel afging. Oh, was dat de rempot? Ja. Ik had genoeg gezien in de kelder, dus ik sloot me weer aan bij de rest. Ik zal me voorstellen, mijn naam is Bianca. Kun je me jouw naam vertellen? Hij is allemaal boertje aan het laten. Dat is ik vanmiddag. Ja. Deze app gaat dus heel snel door alle radiofrequenties heen en er wordt gezegd dat de geest daar woorden uit kan oppikken en daarmee kan communiceren. En eentje gaat met de koptelefoon op, die dus alleen maar dat hoort. Wij in deze ruimte gaan weer vragen stellen en wat jij hoort, dat noem je gewoon op. En dan heb je misschien antwoord. Kun je je naam vertellen? Niet. 10. 10? Ben je 10 jaar oud? Ja. Niet vertellen. Wat mag ik niet vertellen? De naam. Dank je. Moet je naam niet vertellen? Oh, dank je. Sorry, denk ik voor mij. Dank je. Te druk. Te druk. We staan hier wel echt met z'n zessen. Hoi. Hallo. Jullie. Helpen. Je moet even duidelijk aangeven hoe wij jou kunnen helpen. Vrouw. Kunnen alleen vrouwen jou helpen? Moet ik weg? Dood. Oh, je moet dood. Moet ik dood? Moet ik dood? Hoeveel aanwezige energieën zijn hier in dit hele huis? Baby. Zeven. Wat? Wat? Meerdere. Hou je bij. Ze hoort jou niet, hè? Nee. Kelder. Ik was net in de kelder. En ik kreeg niks door. Moet ik terug? Ga dan. Holy shit. Hou op met me, hoor. Zou ik doen? Nee, wacht. Zullen we nog even wachten? Kom. Ja, heel duidelijk signaal. Hè? Terug naar de kelder. Geduwd. In de kelder? Sorry. Maakt niet uit. Zijn ze twee man. Naar de kelder? Moeten wij met z'n tweeën naar de kelder? Laat haar. Laat haar? Nee. Oh. Moeten wij niet met z'n tweeën... Kom dan. Moeten wij met z'n tweeën naar de kelder? Doe dan. Ik ga ermee. Nee, dat doe ik. Achter haar. Ah, hou op. Het voelde allemaal eigenlijk best wel prima aan. Ja. Er gebeurde ook niks, eigenlijk. Ze hadden geen zin in communicatie als ze dan echt daar zaten. Ja, misschien via die headset-ding. Als dat daar is natuurlijk, dat weet je niet. Ja, maar goed, volgende locatie. Dat was een andere koek. Hij heeft er twee. Hij heeft er twee. Dus ik vind het echt heel raar. Zo. Denk ik. We kunnen alsnog niet echt verklaren. Het begon ook al bij die tuin. Ja. Maar wacht even. Ik zat te kijken en 99,69% is niet geabonneerd. Is dit hoe YouTubers dat doen? Ja, weet ik veel, ouwe. Maar abonneer even en dan zal ik ervoor zorgen dat ik de lijpste avonturen vastleg. Wat doe jij allemaal? Op me afkwam. Ik denk wegwezen. Ik struikelde gewoon. Ik wilde wegrennen en ik rende tegen je aan. Oh my god. Maar dan vraag ik me af, zit daar dan echt... Hey! Hey, dat is een hondenhond. Super cute.
Zit er dan echt iets negatiefs in die tuin te spoken? Of vind ik het gewoon spookachtig, weet je wel? Het was sowieso spookachtig, dat is makkelijk te zeggen. Het was heel spooky. Er was al een soort van backstory. Okay, we zijn dus nu op een locatie en ik ben hier echt, ik denk, 3 of 4 jaar hiervoor geweest. Op het moment dat ik hier binnenliep, was het gewoon echt negatief. Echt het gevoel dat je niet welkom bent. En we zijn toen ook weggegaan. En ik was met iemand, die had een collega en die, ik geloof wel dat hij helderziend was. Die wist dingen over haar verleden te vertellen, die ze gewoon niet kon weten. Daar hebben ze een foto aan laten zien van dit gebouw waar wij nu binnen staan. En die vertelde toen direct, mensen hebben daar zich opgehangen. Ik weet niet of er nou 2 of 3 waren wat ze zei. En toen zagen we iets bij de deur. Nu vind ik het echt fucking raar worden. Hij heeft er twee. Ik zie er 2. Mijn accu is echt direct leeg. Ik vind dit echt raar. Ik snap hier helemaal niks van. Wij komen hier binnen en ze zijn met een met die ghost app aan het kijken. En je ziet hier 3 mensen letterlijk aan het plafond hangen. Ja, zij heeft er nu ook 2. Ik heb ook 2. Waarom kun je dat zien? Nou, shut the fuck up hoor. Niet. Zie die nek. Ja, maar het lijkt ook echt alsof hij aan het struggelen is met iets om zijn nek. Ik zie dat hij zijn armpjes zo bij zijn... Ja, bij zijn keel inderdaad. Fucking bizar. Hij leek daar wel echt te bungelen. Hij zat echt te bungelen. Ja, en dat beeld bleef zich maar herhalen en herhalen. Ja, dat was wel een beetje gek. Ik ga eens kijken of ik het pakken. Klein beetje meer energie gebruiken. Een beetje meer in de buurt komen. En dan gaat het apparaatje af. Zou je dat voor ons kunnen doen? Zou je dat eens willen proberen? Doet je geen pijn? Wij doen jou geen pijn. Ik heb nog een ander apparaatje gedaan, een groen lampje. Als je daarbij in de buurt komt, dan gaat die piepen en dan gaan er meer lampjes branden. Als jullie willen, dan kunnen jullie daar ook bij in de buurt komen. Dan kunnen we misschien een gesprek beginnen. Dan kan ik ja en nee vragen aan jullie stellen. Als je als normaal persoon dat beeld inloopt, dan pakt hij jou dus ook als mens. Maar dan hangen jouw armen gewoon langs je. Ja. Het is echt heel duidelijk dat hij zo. Zal ik eens proberen zo te doen ook? Ja, doe maar. Ja. Zie je mij nu? Mm-hmm. Ja. Als ik dit doe? Ja, dat is precies wat die poppetje aan het doen is. Echt? Ja. Ja. Ja, dit is toch bizar. Echt, ik vind het echt heel raar. Nee, dit is echt weird. En Bianca had ook al niet echt een chill gevoel toen ze binnenkwam, zei ze. Toen ze uit de auto stapte, inderdaad zelfs. Maar omdat we een backstory hebben hierbij, was dat direct iets waarvan wij wel echt opkeken. Ja, als die backstory waar blijkt te zijn. Want ja. Het is ook weer een backstory van een psychic. Ja. Van een helderziende. Ja, dat valt niet te verifiëren. Ik heb ook gegoogeld nee, nog. Nee, het valt niet te verifiëren, maar toch... Het klikt wel een beetje in elkaar. En we hebben eigenlijk nog 1 stukje nodig. En dat is of daar ook echt iets is gebeurd. Of iemand heeft opgehangen. Of meerdere eigenlijk. Dan zou het wel heel freaky zijn. Ja. Wat heb jij hier verder over te zeggen? Dat het op zich een continu herhalend beeld is. Het beweegt voor de rest niet verder dan dat het doet. Dus ik denk dat die gewoon daar... Het is een filmpje wat continu blijft afspelen. Ik denk dat we voor de rest daar niks meer verder kennen. Communicatie zal daar niet meer gaan, denk ik, toch? Nee, dan krijg je geen communicatie uit. Dat is wel echt bizar, hoor. En er was nog iets. Er was nog iets. Een bepaald soort... Oh, shit. ...foto. Ja, fuck. Ja, Maurice die zei... Laten we nog even een groepsfoto maken. We stonden op het punt om gewoon de plek te verlaten en gewoon naar huis te gaan. Of gewoon... call it a night, you know? En toen ging een groepsfoto maken. Oh mijn god. Hij zet zijn telefoon op een statiefje neer. Echt niet prettig, hè? Een timertje van 5 seconden. Maakte een groepsfoto. Flitsje ging af, foto gemaakt. Wij kijken in zijn camerarol. En iedereen had witte ogen. Oké, zullen we hier... Wij denken groepsfoto. Ik wil hier echt weg. What the fuck is er met onze ogen gebeurd? Ja, maar kunnen we hier weg? Ik vind het niet leuk. Iedereen maar spierwitte ogen. Mijn gezicht leek gewoon raar. Ik leek op jouw arm tattoo. Ja. Ja. Ik had een heel ander hoofd. Ja, jij was een beetje eng ook wel. Maar we stonden ook voor die deuropening. We stonden achter daarvoor. Achter ons was waar achter dat ding verscheen. Ja. Ja, het was bloedje interessant. En het is bloedje heet hier. En het is ook bloedje heet hier. Get me out of here. Bedankt voor het kijken. Laat vooral even weten welke avonturen ik aan moet gaan. Abonneer en ciao.